hoes in de jaren 20. En dit is het huis nu! Hoe oud is dit huis? Die denken dat het hoes ongeveer in 1900 gebouwd is. En die kunnen geen documenten vinden van wanneer het dus eigenlijk echt gebouwd is. Zijn er nog dingen die je herkent aan het huis van vroeger? Ja, er zijn nog oude dingen in het huis van toen het huis gebouwd is. En dat zijn onder andere deze luiken. Deze kan ook dicht. Zo, en dan deden ze deze. Die deden ze zo. En dan zaten ze goed dicht. Is dit altijd een woonhuis geweest? Ja, dit is altijd een woonhuis geweest. Dit er. En hierachter staat een heel grote score. Groter als wat er nou staat. Zijn er ook bijzonderheden aan het huis? Toen wij de keuken, maar toen we die keuken sloten, toen vonden we onder de grond, dus daar dus, een hele grote ruimte, met een mooi gewelf zag. Echt een wijnkelder. En er wie een soort put opgebouwd. Dus waarschijnlijk had het een hele grote waterreservoir nest. Is er nog wat bijzonders aan deze gang? Nou, ik kan je wel vertellen, ik kwam een keer thuis op een sneeuwmiddag uit werk en toen hier mijn man het hele plafond eruit sloopt. Want dat was een plafond, dat was gips op riet. Dat was vroeger die dat het zag. En het hier helemaal uitsloopt en toen kwam dit er onderbij. Dat wisten we dus net. Hoe oud is het huis? 195 jaar. Wat had je voor in het huis? Altijd borkerijen. Waar ben ik nu voor je? Dat is de Roele Rijnske Roele Osterhof en die wie hier ik boer. Hebben jullie het huis ook verbouwd? Ja, we hebben het huis verbouwd helemaal. Want hier zaten wel 7 bedsteden in. En die hebben wij, de meeste hebben wij er dus weer uitgehaald. Deze tegels zijn 200 jaar oud. Graag hier. Dit is het gebouw van Nicolais Verzekeringen. Hoe lang wennen jullie in het paskantoor? Wie had dit podcast in 1988? Dit is het archief van het paskantoor. Augustinus belangrijk in deze omgeving. Augustinsga was een hele belangrijke plek in het Achterkamsplan. Het weer het hoofdplek in die achter. In Augustinsga had het gemeentehuis staan. Maar het gemeentehuis is, ik denk ongeveer in het 1700, 1800 jaar, 1800. In de jaren toen is het Augustinsga, het gemeentehuis verplaatst naar de post omdat daar een spoorlijn online weer. Die vraag is er nog iets spannends gebeurd in het paskantoor? Nou, wat ik nog weet, maar dat heb ik zelf net meemaken, want daar ben ik niet meer. Maar er is toen op een gegeven moment de paskantoor die bracht net het deel mee met een autootje. Dat weer te duur. Dus toen moest de toenmalige paskantoorhoudster, de Akkie Nicolai, die moest dat de Bebbe van Ilse en Eline, die moest dan op een fiets naar Zusterveen, naar de Bruna, en die moest daar het deel bij. En die haalde dan daar 10 tot euro bij, en die fietste wij naar het paskantoor daar, en die hield hier geheeld. Dus dat is nooit gevallen, maar ik vond het wel knap. Onvoorstelbaar, zei ze. Paskantoorhouder, hebben we nog pastzegels van mij? Nee. Nee? Wacht, dan doen we het eerst die kost de pastzegels 28 eurocent. En dan heb je door de paskantoor, ik moet de post gaan maken, je wil een sextum betekenen. Ik denk, maar bedrijf uit, dat pastzegels. Zijn helaas zo uitgekomen. Och, heel uit uitgekomen, ik wil er al maken van, wat kan ik Hoe oud is het naar de dieren als het
Ja, de eerste 100 is dit al. Nou, ik nog volledig origineel al in. En dit is vroeger de bar. Het is nog volledig origineel. Die klok die erin zit, is al je geen parlemoorlijn nog. Het is nog volledig origineel al. Ja. En wat is dit hier? Dit zijn de oude schouwen van vroeger nog. En dit is ook nog een heel oudje. Dit komt hier af. Dit is de oude kinderstoel. Nou, Had deze bar die vroeger week altijd was niet? nee, die had officieel net zo. En dit weer de herberg. En mensen die vroeger wilden je de hinders verwisselen. En dan hiest trekskuiten. En je werden de hinders ververst. Dus je had al een motor en machines, dat vaart wel terug. Maar vroeger moesten de hinders die boten trekken. En dan werden de hinders ververst. En dan de hinders die gingen hier op straal en dan kregen ze al een hinders man. Maar de accordeon? Ja, dat is een heel oudje nog. Die wie van de tabak. En ik denk net dat je hem daar ooit van Jet had, van de tabak. Dat weer de maat van Eje Wikstra. En Eje Wikstra weet je met net waar die is waarschijnlijk. Nee. Nooit van Jet, maar de meeste mensen wel.